had eigenlijk voor het begin dat ik hem trainde, toen weer 2,5, toen er de opvak bij kwam. Ik tegen hem zei, ik zei, wat er gebeurt, maar ik zei, deze is van mij. Dit is zijn goed hinder. Ik nou echt een uurtje, is gewoon niet laut. En dat hele vak aan de haasjes er vol zit met mensen. Dat, ja, dat is gewoon kijken. En Zoila! Is er nog spanning? Ja, nou ja. Nooit je het vreetje, dan denk ik, oh ja, dat is weer ik. Maar nou, eigenlijk de spanning komt pas bij de uitslag. Het punt dat ik echt denk, oké, nou is het echt wel dat er maar geen omdraait. En, Ja, hè? ja, maar ja, nou heb ik dat eigenlijk nog net echt. Ik rust 1, 4 meter. Weer de kant houden. Ja, en dan kunnen meestal voor 2 kanten. Ja. Dat is zo'n eensbedraven. Ja, dat is kippenvel, dat is gaaf. Dat is genieten zo meteen. Je rennen om de beurten? Ja, hij pakt het eerste rondje en ik pak hem het tweede rondje weer door. Oké. En dan, Het tweede rondje, dat helpt hij net. oh ja, vast hoor. Dat red ik wel op. Hier is Nane 492. Sport dubbel A. Nou. Nou, Dubbel A was al kampioen bij de jongens. hij is weer het. Meestal weer enthousiast. Maakt het wel. Ja. Dan is het afhankelijk van de plaatsing van de jury, wat die doet. Dus dat moeten we even uitwijzen. Dus, En even bekomen. ja, het baantje is gered, ja. We zien aan de opstelling, want dat is echt spannend in deze rubriek. Ja, Zulke toppers achter elkaar. Waar worden de nummers 1 en 2 in deze rubriek? 498 even deze kant bekomen. Nana dit rint is nu nog na. tweede. Ja, 492 even hier naartoe. Ja, Nana gaat er tussenuit. 492 mag voor 496. Gaat de jury nog wisselen? Gaat de jury nog veranderen? Nee, dames en heren, op kop geplaatst. Ja, op kop geplaatst. Jurre Jurre gaat als eerste erop. Nee, hij wordt jullie geen kampioen. Nee, hè? Maar. We nemen Marcus 491 ook mee. En wilt u er nog eentje mee? Oké, Nane gaat ook mee. 492. Dit is uniek, dit heeft nog nooit eerder gedaan. Zo vol uit die rubriek. 6 heksten mee naar de kampioenskeuring. Nou krijg ik wel weer een beetje spanning. Wat een kwaliteit in deze rubriek. We zitten erbij. Ja. Mooi. Nee, ja, super. Het zeggen is net zo best uit. Nee, ik stond echt even een beetje te bal. Maar nee, super. Een goede groep. Dus dat wisten we, er kwam Naaien Hinksten, die ben er weer bij kwam. En dan weet je van tevoren net hoe de jury dat wang hier. Dus, maar goed, we zitten erbij, we kennen een ronde verder. Dus we straks doen we er een tandje bij, voetjes aan de vloer en dan gaan we. Al die spanning vanzelf. Ja, nou ja, we ben hier al 3 dagen en de zoon had het mooi regelen. We hadden een mooi vetplakje en we hadden je best. Joekert het bij jou? Ik kom nog even maait het waan of... Ja, maar die jokt is al wat zakken. Ja? Ja, dat weet ik wel. Ik had het in de tijd, ik heb het niet vanzelf. Ik in de baan of flying, maar die heren hebben hand. Ja. Ah ja, als je de zoon die komt, ik wel eens even en dan was ik een tipje vanzelf, maar dat kan ik net letten. Altijd weer een speciaal moment, dames en heren. Uitreiking Silver Ball. Uitgereikt aan de nationaal kampioen Friese stamboekhengsten voor de Chase. En we gaan hem binnenhalen, dames en heren. Nane 492.
met Sibre Minkema en Germaarse Balma hier midden in de piste, de eigenaar van Nane 492. En met z'n allen Nane 492. Wacht even. Jongens, wacht even. Muziek even hard. Sibre, ik ben expres hier gaan staan, want je moet nog even binnen blijven. Nane 492 krijgt de titel Paard van het Jaar 2022. Kampioen de hengsten voor de Sjees. Winnaar van de Silver Bowl. Paard van het jaar. Nog één keer, maar dan met z'n allen. We juichen hem nog even toe. Nane 492. Ik ben 3 keer genomineerd als mijn oorhinder van mezelf. En dat is net lukt. Dus eigenlijk viel het voor mij ook wel een beetje zoals mijn paard van het jaar. Ja. Het emotioneert die dag. Ja, zo in oktober had ik rijden en toen was ik best wel heel emotioneel, omdat we gewoon een hele lange wij met het hinderhoorn hadden. Nu had ik dat iets minder, maar ook dan Germ IJs en Nienke Desjoch, dan word ik emotioneel, omdat zij emotioneel zijn. Dan denk ik, ja, voor hun doet het natuurlijk ook heel wat. Hè. Het is ja, wel het paard van het IR, de meesten hadden erop gestemd en die vinden dit het meest belangrijkste hinder van het Auron IR. Fantastisch. Ja, echt geweldig. Echt ongekend. Dat is mooi, is gewoon kippenvel. Het is echt ongekend. Komt de emotie los, hè? Dan ken ik het net ook gehad. Nee. Mooi toch? Ja, we doen maar snel en het is hoe je het, het is gewoon bijzonder. Ja. Hoe is dit voor jou? Nou, de spanning is er nou even nou, maar ik heb goed spanning gehad. Ja? Nachts net sliepen kennen. Nee? Ja? Ja, dan is dat spannend al, ja. Nou. Maar mijn man is wat rustiger. Oh ja? Ik zit vol emotie. Reservekampioen Hengstenkeuring 2023. Oudere hengsten. Wordt Tiemen 503. En dan gaan we over naar de kampioen. Oudere hengsten. Jurre 495. Ja, hele mooie dag. Ja, je wil altijd het heegste, maar ja, dat is net altijd. En ja, hij had straks op Farisees ik nog heel best zien litten, dus hij had zijn visitekaart zo lauw, jong. Baas nou ik? Of wat, Ja, zeker is Balië. Ja, dat is simpel zat. En nou is Dien. Nou is Dien. Straks zijn we lekker eten en een glasje bier. Maar goed, volgende keer gaan we vol goede moed gaan we weer heen.